Ik wil alleen nog maar weg hier. Het is een nachtmerrie. Ik voelde me vreselijk. Ik voelde me zo alleen en ik wist niet wat ik moest doen. Ik heb geprobeerd in te zetten, maar ik... Ik kon niet zingen. Ik heb letterlijk mijn lot in handen. Een papiertje dat mijn leven voorgoed kan veranderen. Een echt. Ik ben doodsbang. Wat moet ik als de uitslag negatief is? Violetta merkt dat je tussen haar spullen snuffelt, dan wordt ze woedend op jou. Als jij niks zegt, komt ze het nooit te weten. Mijn dochter verzwijgt iets en ik wil weten wat. Maar... Nee. Dat mag je niet doen. Dat kan ik niet toestaan, want dat vergeeft ze je nooit. Een dagboek van wie dan ook mag je nooit lezen. Je hebt gelijk. Oké, voor deze keer heb je gelijk. Pardon? En wat zou dat kunnen zijn? Wat is het? Een medisch onderzoek. Ze is naar de dokter geweest om het mij te vertellen. Maar wat voor een onderzoek? Wat staat er? Daarom kon ze dus niet zingen. Hè? Ik weet niet wat je denkt, maar je doet al een uur je mond niet open. Violetta! Herman, alsjeblieft, zeg ik. Schrik me rot. Violetta, kom naar beneden, alsjeblieft. Ik roep haar gewoon. Waarom schrik je daar zo van? Ik wil gewoon met haar praten, want ik wil weten waarom ze zoiets voor me verbergt. Anders niks. Oké, dat begrijp ik. Dat is ook goed. Daar moeten jullie over praten, maar je... Wat is er, papa? Niks. Blijf je ons even alleen? Ja, natuurlijk. Ja, ik ben al weg. Wat is er? Niks speciaals. Alles goed? Ja, prima. Luister, ik wou vragen of je iets voor me wilt doen. Laatst kon ik je niet live horen zingen en dat vond ik vreselijk. Dus ik zou heel graag willen dat je nu dat nummer voor me zingt. Oh, maar ik bedenk me net dat ik mijn wiskunde ben vergeten. Nee, niet nu. Ik vraag je nooit zoiets. Als je vader dat al heel graag wil. Het is de eerste keer dat ik het vraag. Morgen hoeft het niet meer. Nu, zingen. Kom op, alsjeblieft. Dat is een smoes, Violet. Dat is een smoes, dat weet ik toch. Ik heb dingen te doen, papa. Als je tegen me ligt, zing dan. Of ben je de tekst vergeten? Zing voor je vader. Kom, we gaan naar de piano. Kom op. Klaar? Ja? Kunnen we? Ken je de tekst nog? Papa, nee, niet doen. Hou alsjeblieft op. Wat is er? Wil je niet zingen? Ik heb gewoon geen zin. Ik heb huiswerk en andere dingen. Dat is het niet. Je hebt geen huiswerk. Hm?